Welcome. This is de verjaardag Lezing voor de rammensen. Dat is geboren 12 mei tot en met 18 mei. 12 mei tot en met 18 mei. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Dames en heren, we gaan even kijken wat komt op. Nou, voor we gaan bekijken iedereen, we gaan even kijken wat is de significance van dit year, de solar year dat komt op voor jullie. Het is een jaar waar oneerlijkheid wordt gebalanceerd uit, okay? There was some form of oneerlijkheid that was gespeld and it wordt now in this year gebalanceerd. En dat is best wel goed. Okay, dus it is a positive year vanwege doordat sommige van jullie krijgen some sort of an offer, some sort of an uneerlijk imbalanced issue, problems that was created. An offer is here for you in this year. Some sort of a good news that you come out of some sort of a problem, issue and situation. There was some sort of oneerlijke deceptive spell. Sommige van jullie staan stevig in je schoenen en nou krijg je een nieuwe offer. Ik zie dat je wens en je droom wordt in vervullen. Sommige van jullie was in de rug gestoken door een jong, rammelig of boodschapper person. Mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijke en dishonest van een jong, rammelig of boodschapper person. En wat ze hebben gecreëerd. Dus het is het jaar waar, als je bekijkt de foundation, verandering, resolution, oplossing, new start, nieuws come in. It's a jaar van geluk. Maar de geheim dat was gehouden bij een vriend is nou out. En dat geeft heel veel van jullie heel veel geluk. En mensen staan open om jullie best wel om te helpen. Oké, dus dat is zeer positief. Dus we gaan even kijken, iedereen individual. Als we bekijken de mensen dat is geboren 12 april. We zien a cycle is now over. There was some sort of an oneerlijke deceptive spelletje that was created. Mensen is nou van op de hoogte. En een eind komt daarna. Sommige van jullie, dus iemand probeert iets van jou te nemen, maar het is niet gelukt vanwege doordat licht was verschijnd over wat was aan het spelen en daar brak mensen een eind daarna. En mensen is nou van op de hoogte over wat was gespeeld. Heel veel van jullie staan stevig in je schoenen en door stevig in je schoenen te staan, some soort van geld dat was geleend door familielid of zo, wordt terugbetaald. Dus een familielid dat had geld van jullie geleend of genomen, terugbetaling kan je verwachten in dit jaar. Jullie krijgen de nummer 3, 21, 3, 7 en 6. Dus verwacht dat als mensen hebben tegengehouden, tegengespeeld, daar is transition en een nieuwe start komt voor u. Maar ook als je kind had some sort of problemen, een nieuwe start en verandering komt voor je kind ook. Nou, we gaan even kijken, de mensen dat is geboren 13 april. Nou, licht is verschijnd on some sort of an unsavourable spelletje that was created. Daar zag je dat de hermit komt binnen en de hermit heeft licht verschijnd op some sort of a undesirable situatie dat was gespeeld. En mensen is nou van op de hoogte en ik zie je krijgt some sort of a new offer en je wordt succesvol en je geluk komt terug. Oké, dat is zeer positief. Je staat stevig in je schoenen en je gaat jezelf beschermd. Je gaat jezelf beschermd van undesirable mensen dat creëren problemen en issue voor jou. En je gaat jezelf echt beschermd van de oneerlijke mensen in je leven. En je gaat ze, zoals je gaat ze verlossen van jou in dit jaar.
En dat is best wel goed. Dus jullie hebben de hermit en je beschermt jezelf, omdat u kan degene dat het licht verschijnt om some soort of een ondesirable spelletje. En doordat krijg je some sort of a help. En good news komt eind van de jaar voor jullie. Zeer goed nieuws. En je staat stevig in je schoenen. In dit jaar is een jaar waar je staat kracht, je voelt je kracht, je staat stevig in je schoenen. En je eind some sort of a oneerlijk event in je leven. En je gaat vooruit gaan. En dat is zeer, zeer positief. Dus we gaan even kijken de mensen dat is geboren 14 april. Maar voor we gaan verder, jullie hebben 2 keer 9 en 7. Dus je hebt 979. Oké? 979. Dat is je nummer. Dus je hebt 979. We gaan even verder naar de mensen dat is geboren 14 februari. En we hebben de energie van de magie. En de magie geeft je alles wat je hebt nodig om een situatie te beëindigen in je leven. Daardoor je staat stevig in je schoenen. En vanuit daar krijg je some soort of een nieuwe start en krijg je ook steunen. Vanwege some soort of een geheim is nou boven water gekomen. En doordat het geheim is uit, ik zie dat some sort of een offer komt naar jou. En some sort of een help van onderen komt ook. Omdat je einde some sort of a devastating problemen in je leven. En je bent op zoek naar normale, stabiel leven. En doordat krijg je een nieuw offer en je balanceert uit some sort of a imbalance situatie. Vandaar, emotionally, je krijgt iets, maar geld is wat krijg je. Geld zal geen problemen. Sommige van jullie was oneerlijk behandeld. En doordat ik zie help komt binnen voor jou. Sommige van jullie was echt oneerlijk behandeld. En daar komt soort of help binnen voor jullie. Dus als je recognize de energie van de magie. Energie van de magie is waar je winsten, je begeleiders geeft de innerlijke kracht aan jou om je leven even opnieuw te pakken. Oké? En dan doordat je gaat vooruit gaan in het leven. En dit is zeer positief, omdat dit jaar bracht instabiel. Oké? En daarom adviseer mensen, koop gewoon, aanmelden aan de kanalen en koop je jaarlijkse verjaardaglezing. Omdat dat leidt je in iedere maand wat komt op en hoe moet je voorkomen some soort of undesirable situatie. Dan weet je van vorige dat de issue, het probleem komt op. Het is iets goed te kopen voor je verjaardag, omdat dat helpt je. We gaan even verder. Jullie hebben de magie 1, 4 en 1. Oké, financieel ben je stabiel in dit jaar. Ook als het was niet zo in de jaar daarvoor. Dit jaar word je financieel stabiel. Dan kijken we de mensen dat is geboren 15 april. 15 april, there was some sort of a issue. Some sort of a transition come up in je leven. Je beschermt jezelf hiervan. En nu krijg je some sort of a nieuwe offer. Now, as you name deze nieuwe offer, je wordt gelukkig, oké? Some sort of a nieuwe offer komt binnen and as you name the offer. Dus it can some sort of a rechtszaak dat je bent betrokken bij, maar als je krijgt wat ze offeren jou, dan word je gelukkig vanwege doordat u en je familie wordt beschermd en je komt hier best wel uit, omdat mensen is nou van op de hoogte
En mensen proberen some sort of een oneerlijke situatie dat was gespeeld tegen jou in balance te brengen. En ik zie verdriet, maar in de verdriet, ik zie dat je bent verdrietig, maar in de verdriet krijg je best wel een offer. En ik zal zeggen, neem het. Omdat als je neemt de offer, dat gaat echt geluk in je leven brengen, oké? Dus neem de offer, neem wat ze gaat aan je offert. Vanwege dat gaat je helpen om out of some sort of problemen uit te komen. Dus neem de offer. Oké, sommige van jullie is zo verdrietig dat je bent zo het says, ja, waarom is dit gebeurd? Maar het is al gebeurd. Laat het even. Neem de offer en ga even verder. Jullie hebben directe een nieuwe start, some sort of a nieuwe offer. Goed nieuws komt binnen en mensen is van op de hoogte wat was gebeurd en hoe een situatie was behandeld. En toch de verandering dat je heeft, dat je beschermt jezelf van. Het komt helaas goed uit. Het is zo, het is iedereen moet door moeilijke tijd. En dat was gewoon wat is gespeeld voor jullie. Oké. Dus jullie hebben de rechter en 2 en 6. Goede nieuws. Dus goede nieuws komt uit naar some sort of een moeilijke situatie, some sort of a issue with the rechter, dat soort of a ding. Je wordt gewonnen, je staat stevig in je schoenen en daar move je verder in je leven on a positive note. Oké. Dan gaan we even kijken de mensen dat is geboren 16 april. 16 april, ik zie some sort of een oplossing. Dan met de oplossing, we zien de energie van de As van Pentacles en some sort of a new offer van geld. Dus ik kon een nieuw contract. Mensen, sommige van jullie mensen komen achter dat je partner heeft gelogen of je partner of je ouders heeft gelogen, je partner heeft gelogen. Some sort of a problemen. Ik zie de kinderen proberen even liefde te geven. Sommige van jullie recognize dat je beste vriend hebt je in een rok gestoken, dat soort van situatie. Maar ik zie in relatiewijze mensen dat is getrouwd, dat gaat goed komen. Oké. Dus dat is de meer stability in je leven, is dat mensen, getrouwde mensen of mensen dat gaat getrouwd, is het geluk. Het is de liefde van je leven. Ga daardoor. Ik zie problemen met ouders en zo wordt in balance. De emotional issue problemen dat je had met je ouders wordt gebalanceerd uit ook. En emotional problemen met je relatie is ook genezen en gebalanced uit voor de komende jaar. Geluk is aan je hand wanneer je op zoek naar liefde. Geluk is hier. Mensen dat is gehoopt en wil nieuwe liefde in zijn leven brengen. Geluk is hier. Het wordt een positive year. Heel veel geluk is hier voor jullie. Als we bekijken, je hebt 9, je hebt 6, 9, 6, 6, 9, 6. Geld is geen probleem, de liefde is goed. Het is een krachtige jaar voor de mensen dat is geboren 16 april. Een zeer krachtige jaar. Als we gaan even verder, we gaan de mensen even kijken, dat is geboren 17 april. Nou, voor jullie is een zeer geluksjaar, oké? Voor jullie, er is een succes. Goeie nieuws, een nieuwe start. Goeie nieuws, nieuwe start. Je wensen en je droom is in vervulling. Heel veel van jullie krijgen een nieuwe start met een nieuwe huwelijk. Problemen worden opgelost. De energie van de zon. Vertel over some sort of oneerlijkheid dat heeft mee te maken met kinderen. Je partner,
je zus of je broer. Dus heel veel van jullie wordt succesvol. Good news, successful. Je winsten en je droom come out. En dat is over en on de persoon dat zit je teken te werken. Dus ik ken een heel boodschappen of een onderramely of boodschappenperson dat zit je teken te werken. Mensen hebben nou achtergekomen en nou heb gezien de dishonorable, de oneerlijke spelletje van een andere jonge persoon tegen jullie. Dus niet vergeten, jullie zijn ram, dus jullie zijn vuurmensen. En deze jonge persoon kan een leeuw of een boodschapper of een officieuze persoon. Maar mensen is nou van op de hoogte en heb gezien de oneerlijk spelletje van deze persoon. En mensen nou recognize. Dus door dat persoon oneerlijk spelletje krijg jullie je winst en je droom in vervullen. En dat is best wel goed. Oké. Dus positief jaar voor jullie dat is geboren op de 16. De enige nadeel is de 17. De enige nadeel is dat je komt achter some soort van logens en je komt achter dat een vriend of vriendin heb je in je rug gestoken. Maar hun had een geheim tegen jou gehouden en had je in je rug gestoken. Maar in de eind, je bent daarboven gelopen, oké? Whatever ze dacht dat ze zal bij jou doen of hoe het zal bij jou effecten is zoiets als je recognize dat je gids heb je gewoon daar uitgebracht en laat je even in balance komen en mensen is nou recognize dat deze vriend of deze vriendin je zus of whoever de persoon is, die andere persoon, je ex-partner of wat. Mensen is nou gaan zien de leugens en deceptiveness van deze persoon. Dus de geheim, het is een jaar wat geheim komt uit over je kinderen, je partner, je zus of je broer. En hoe ze hebben je in je rug gestoken. Dat komt allemaal uit in dit jaar. Oké, is een jaar waar geheim komt even boven water. Dus je hebt de energie van de zon, dat is 19, 10 en nog een 10, de 10 van zwaarden, hoe je bent in je rug gestoken door iemand anders en de energie van 2. Maar je wordt succesvol hierover en de geheim van ze is nou boven water gekomen. Dan als we gaan even verder, de mensen dat is geboren op 18 april, je hebt mee te maken met some sort of news come over, some sort of financial steun komt voor jullie vrouwen. Als je bent getrouwd en je bent gescheiden, or some sort of financial help komt voor jullie vrouwen. Some sort of informatie komt uit over jullie vrouwen en je ouders en je moeder. Some sort of a problem, some sort of a issue that was created. Sommige van jullie mannen hebben problemen met je vrouwen en some sort of informatie komt uit over de lichten en bedriegen van je vrouw. Of jullie oude vrouw, 50 jaar en ouder, ken je oma, some sort of a situatie met je oma of met je moeder. Voor sommige van jullie vrouwen. Maar sommige van jullie vrouwen dat hebben een kind, dat is een ramly of boodschappenperson. Je komt achter de logens en deceptiveness van deze kind. En it's so it says you recognize that, yeah, je kan deze persoon niet helpen, omdat je recognize dat deze persoon is niet eerlijk en oprecht. Oké, dus sommige van jullie, het is so it says, wow, ik heb mijn hoofd uitgestoken van deze persoon, maar nou ik recognize dat degene ziet de waarheid niet te vertellen. Dus heel veel van jullie mannen en vrouwen wordt geconfronteerd over je kind, dat je kind somehow have de waarheid niet gesproken. Dus whatever dat is gespeeld, heel veel van jullie komen achter dat je kind echt niet de waarheid vertelt. En
some sort of a problemen come op waar je kind, however it is, dat je komt achter dat je kind hebben some sort of a, hou terug, some sort of a informatie dat moet best wel doorgegeven. Dus however dat speelt, het is een situatie dat komt op. Sommige van jullie is je kind of je kent een ander kind. Dat creëert some sort of a imbalance situatie ook. Dus dat kan ook. Maar voor de rest, jullie gaan even recognizen wat is gespeeld en hoe een jonge person heeft creëert heel veel problemen en issues. En de waarheid is nou even boven water gekomen. Dus verwacht dat. Maar voor de rest, het is een good year. Daar is geen vragen hierover. Voor de rest, het is een zeer, zeer positieve year. Er is geen vragen. Het wordt een heel krachtige jaar. Een zeer positieve jaar. Een jaar waar heel veel van jullie voelen jezelf weer terug. En dat is best wel goed. Dames en heren, ik wens jullie een fijne jaar toegewenst. Namaste, tot volgende keer.